Het pluimveebedrijf Claessens Jenneskes uit IJsselstein is doorgedrongen tot de laatste 5 genomineerden van de verkiezing Agrarisch Ondernemer 2013. 30 mei wordt de prijs uitgereikt aan de uiteindelijke winnaar. John en Marianne werden door de bank met wie zij zaken doen gevraagd of zij aangedragen wilden worden voor de verkiezing. Op dat moment stonden zij op het punt om het sociale project Kantari van Paul Kronenberg in India te bezoeken. John en Marianne wilden er goed over nadenken. Na het zien van het project in India en de inspirerende deelnemers besloot het echtpaar mee te doen aan de verkiezing en het eventuele prijzengeld te doneren aan Kantari. 80 bedrijven waren aangemeld. Pluimveebedrijf Claessens Jenneskes zit nu bij de laatste 5. Het bedrijf denkt ook mee naar de publieksprijs. Als zij deze winnen, gaat het geld dan ook naar een maatschappelijk doel, het zorghuis in IJsselstein. John en Marianne zijn dan ook niet mee gaan doen aan de verkiezing voor het prijzengeld dat met de winst verbonden is. Wij hebben gezegd, we willen voor één ding meedoen. Natuurlijk, wij waren vereerd dat we genomineerd waren, maar ook op de tweede plaats om onze sector, met name de veehouderij, de intensieve veehouderij, maakt niet uit of het kippen, varkens, koeien is of wat dan ook, in een daglicht te zetten waarvan wij denken dat we dat met z'n allen hier in Nederland verdienen. Want we produceren met z'n allen een heerlijk stukje vlees, ei, een heerlijk gezond product. Ik denk dat het nergens beter kan dan in Nederland. Tot 27 mei kan er gestemd worden op het bedrijf via agrarischondernemer.nl. Als het IJsselsteinse pluimveebedrijf de meeste stemmen krijgt, winnen zij een bedrag van €2500, dat dus naar het zorghuis gaat. Een bedrag waar de organisatie erg blij mee zou zijn. Uiteraard, het is fantastisch dat ondernemers uit IJsselstein hun maatschappelijke verantwoordelijkheid nemen en gelden ter beschikking stellen voor het winnen van een prijs aan het zorghuis. Dat is fantastisch. En wat kunnen jullie er nog mee doen? Nou, we hebben nog heel veel wensen. Onder andere de inrichting van de snoezelruimte en nog al wat andere leuke dingen die we bij de aankleding van het zorghuis willen verwezenlijken. Het pluimveebedrijf valt onder de intensieve veehouderij. Claessens Jenneskes heeft zo'n 500.000 kippen en er worden 2 miljoen eieren per week geproduceerd. Het bedrijf bestaat uit 5 verschillende locaties. Waaronder 3 locaties zijn onze leglocaties en 2 bedrijven hebben opfoklocaties. Daar ontvangen wij onze eendagskuikens. Vanaf de eerste dag komen ze bij ons op het bedrijf. Dus we weten precies wat er gebeurt en hoe ze opgevoed worden tot 17 weken robuuste hen. Ze krijgen een normaal entingsprogramma, dat krijgen kleine kinderen ook, voor bescherming voor een aantal ziektes. En dan gaan die naar onze legstallen, die zijn helemaal aan de nieuwste normen aangepast. Dus er is heel veel geïnvesteerd in welzijn. En over dat welzijn van dieren en hoe een veebedrijf eruit ziet, bestaan nogal wat misstanden. Het pluimveebedrijf is dan ook bezig om een beter en realistischer imago te creëren. Ja, wij proberen de burger toch korter bij het bedrijf te halen. Er is geïnvesteerd in zichtstallen waar burgers kunnen komen kijken. Wij hebben in combinatie met het landhuis IJsselstein, dus een vakantieaccommodatie, nodigen wij mensen uit, ook lagere scholen of middelbare scholen, die nodigen wij uit op ons bedrijf. Die kunnen een inkijkje krijgen van wat we doen en hoe we het doen en wat onze dagelijkse werkzaamheden zijn. De winnaar van Agrarisch Ondernemer 2013 wordt op donderdag 30 mei bekendgemaakt in Zeist. Het Gaailand College is uitgeroepen tot winnaar voor de Samsung Onderwijs Innovatie Aanmoedigingsprijs 2013. De jury was unaniem over de brede toepasbaarheid van de projectinzending Digitaal delen maakt het verschil. Docent Nederlands Tom Voermans diende het projectvoorstel in. Het project is een blauwdruk voor een les waarbij je door middel van wifi en digitale technologieën de leerlingen vernieuwend en beter onderwijs biedt. Nou, bijvoorbeeld bij les Nederlands, waar je schrijfopdrachten hebt. Nou, er zijn sommige leerlingen nog in de fase dat ze bepaalde theorie tot zich moeten nemen. Dat kun je door verschillende media tot je nemen. Niet alleen via een docent, maar ook via sites, maar ook via video. Sommigen zijn al aan het schrijven. Die kunnen digitaal dingen typen, opslaan, digitaal delen met anderen via bijvoorbeeld Docs of Google Drive. En dat bij elkaar verwerken, bewerken. En anderen die zijn al in een laatste fase waarin ze dat al willen presenteren aan elkaar.
Voermans mag nu voor €10.000 aan digitale producten zoals tablets en laptops gaan aanschaffen. Het projectvoorstel vervangt overigens niet een traditionele les. Nee, absoluut niet. Ik geloof, tenminste als je onder traditioneel verstaat, de docent die heeft de regie over wat er in de klas gebeurt, dat blijft gewoon overeind. Ik denk dat zonder die docent dat allemaal in elkaar zakt. Omdat het juist de bedoeling is de docent meer of een grotere rol te geven in de klas, zodat die leerlingen gerichter kan helpen met vragen waar ze op dat moment mee zitten. In plaats van voor de klas staan en 30 mensen eenzijdig te woord staan. De digitale ontwikkelingen gaan nog steeds erg snel. Jongeren zijn vaak de eerste die al snel gebruik maken van deze ontwikkelingen. Het is daarom belangrijk om als middelbare school mee te gaan met digitale innovaties. Dat geldt dus ook voor het Reiland College. We hebben een aantal jaar terug flink geïnvesteerd daarin. We hebben ook mooie beamers en digiborden. Maar op andere fronten denk ik dat het nu tijd wordt om een stap te maken. Bijvoorbeeld naar tablets en Chromebooks. En hoe zijn de reacties van de leerlingen? Ja, die zijn heel blij. Ja, al meteen toen het bericht naar buiten kwam, kreeg ik al reacties. Ja, die kunnen niet wachten om ermee te starten. Begin volgend jaar wordt er gestart met het project en de nieuwe apparatuur. Er zijn drukke tijden aangebroken voor de regionale motorcrossers. Ook in Overloon maken ze zich op voor het jaarlijkse crossweekend. De wedstrijden op circuit Duivenbos vinden plaats op zaterdag 1 en zondag 2 juni. Een van de deelnemers is Jim Jansen uit Venray. Een week voor de cross zijn de trainingen in volle gang. De thuisrijders willen op hun eigen baan natuurlijk goed voor de dag komen. De training is nu extra zwaar door alle regen van de afgelopen tijd. Maar dat is niet hoe de baan er meestal uitziet. Nou is het modder omdat het veel geregend heeft, maar dit is echt een zandcircuit. Dit is echt een zwaar circuit. Als het hier een wedstrijd is, dan komen hier de gaten. En dus is het te hopen dat het de komende week droog blijft. Want crossen op eigen baan levert toch meestal een voordeel op. Ja, dat heeft zeker een voordeel. Je traint er heel vaak, dus die baan die kent helemaal uit de duim. Dus alle makkelijke puntjes, vlakke stukken, die weet je te zetten. Mijn sterke punten zijn normaal toch wel een beetje de zandbanen, zoals hier, een beetje wat zwaardere banen. Alleen je moet er heel veel voor doen, wil een beetje mee kunnen. En ik heb er te weinig tijd voor, dus op het moment gaat het niet zo heel lekker. Toch presteerde de Venraynaar afgelopen jaar goed en is hij een van de kanshebbers voor een ereplaatsje in zijn klasse, de MX Open Inters. MX Open Inters is bij onze bond de hoogste klasse waar je kunt rijden. Hoeveel cc zijn de motoren? 250 cc 2-takt tot 450 cc 4-takt. Het circuit met clubgebouw van de motorsportvereniging is gelegen in Overloon, aan de weg richting Oplo. De vereniging telt ongeveer 150 leden. Op 1 en 2 juni breekt hier een motorgeweld dus weer los en zullen vele bekende en minder bekende rijders aan de start verschijnen.